Dames en heren, het is de tweede week van oktober. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun. Positive alignment of energy. De tweede week van oktober. This is de lezing voor de waterman, weegschaal en tweeling. Nou, we hebben oude man hier. Ik ken een steenbok of een ram. Deze persoon is zeer, in angst. Oké. Ik ken een ram of een steenbok man. Deze man is 60, 65 jaar en ouder. Deze persoon is in angst. Hij en zijn vrouw is in angst. Omdat het heeft mee te maken met heel veel geld dat was opgelicht. Oké. Dat betekent dat geld was niet voor deze man en zijn partner. En however deze man en zijn partner hebben geld gekregen. Daar is iemand dat moet een beslissing maken om uit de problemen te komen. Om iemand op te geven. En ik denk dat het is best dat je gaf de persoon op vanwege dat je komt hier niet uit. Als je de persoon niet opgeeft. Dus ik zie sommige van jullie zitten some sort of beslissing te maken. Now, the energy of an empress. This is a divine empress. Ik ken iemand moeder. Deze vrouw is nou caught up in een situatie dat heeft mee te maken met fraud. Nou, ik ken jullie waterman vrouw zit om uit te zoeken een fraud situatie. Maar een divine empress is nou, this vrouw is 65 jaar en ouder of jullie waterman zit some sort of fraud op te zoeken of je komt achter dat je kind is ook betrokken in een fraud operation, oké? Omdat wij hebben de Seven of Swords is Mercury in een waterman. Dus Mercury in waterman is some sort of een geheim. Mensen in authority is nou achtergekomen over iets, over een vrouw, oké? Nou, de vrouw kan een ram. Oké, some sort of a deceptiveness met een ram en zijn vrouw. Dat is nou boven water gekomen, oké. Iemand heeft heel veel angst. Iemand heeft heel veel angst. Is zoiets als iemand zit voor jaren, meerdere keer manier te maken om geld te verdienen aan de valse benodigdheden. Oké, mensen informatie te breken mensen informatie, documentatie, maakt fraud dingen op en deze persoon is nou in angst. Deze persoon deze persoon ouders now recognize that deze persoon is now in serious problem, oké? Het is een situatie waar deze persoon en hun ouders is nou van op de hoogte dat deze persoon. Het is niet de eerste keer dat deze persoon creëert deze illusion om aan geld te komen. Oké? Dus het is iets wat iemand zit achter de mensen rug te doen. Oké? En mensen is niet van op de hoogte of deze persoon hun rijkdom aankomen. En nou komt het uit. Omdat daar is nou een onderzoek, een police, daar is een onderzoek. En nou mensen recognize dat heel veel geld, iemand heeft heel veel geld genomen. Het is zoiets als iemand vraagt iemand en gaf iemand identificatie aan iemand om te gaan tekenen voor geld en zo. Oké? Nou, het is zoiets als iemand moet ergens gaan om te tekenen en de geld zal overmaken op een rekening. Nou mensen recognize, joh, hoe kan deze persoon zoveel rekening hebben? En om te vinden wie heeft diegene dat neemt de geld op zit te vechten. Oh, het is mijn geld en ik ben de persoon. En mensen gaan zeggen nee. Want de original person heeft nooit een nieuwe bankrekening. Deze original person heeft een bankrekening van meer dan 40 jaar. Hetzelfde bankrekening. Dus nu mensen gaan recognize. Oh, en de mensen zitten te kijken. Bankrekening dat is in de laatste jaar of zo dat is gecreëerd in deze persoon naam. En zo komen de mensen aan dat person dat creëert de bankrekening. Het is niet de juiste persoon. En dit is wat ik heb gezegd, dames en heren. Als je hebt een tweet. Ik had een tweet gestuurd in de week. Ja, en de tweet is dat
Het heeft mee te maken met posten. En dames en heren, volg je posts. Volg je posts, oké? Ga naar post.nl, download de hub, volg je posts, oké? Wat ik snap niet en had ik niet geweten, is dat er is 3 organisaties dat moeten aankloppen met elkaar om te controleren als de mensen wonen op de juiste adres en dat soort dingen. Daarom is daar zoveel fraud met dingen gebeurd in het land. Omdat niet alle de organisaties dat moeten aankloppen aan each other is aangekoppeld. En nu mensen gaan recognize dat iemand heeft een fraud gecreëerd door iemand te gebruiken, iemand onder identificatie en geld opgenomen of gaat even tekenen voor geld. En nou mensen recognize dat is niet de juiste persoon. Dat is niet de juiste persoon. Dames en heren, dit is een grote fraud dat is gebeurd. Maar de dader is gepakt. De dader is gepakt. Omdat, je ziet, heel veel mensen en criminal weet niet, daar is altijd de camera. Altijd de camera, dames en heren. Dus je kan liggen en bedriegen, maar daar is altijd de camera. Oké? Dus het komt uit. Oké? En het was heel veel geld dat was genomen. Deze persoon vraagt iemand anders de geld op te nemen door te gebruiken iemand anders informatie. En nou die beginnen om te volgen de persoon en denkt, nee, maar de persoon woont daar in een apartment complex. Dat is niet de persoon. Die persoon, naam wat de persoon heeft verbruikt, woont bij deze adres en dat is niet de persoon. En mensen hebben gecontroleerd wie woont bij de adres en recognize, nee, dat is niet de persoon. Dat heeft de geld opgenomen. Dus ja, groot fraud. Mensen gaan recognize dat een groep mensen voor heel lange tijd schommelen. Schommelen is dat die gebruiken andere mensen naam en informatie te access data en informatie. En creëer een nieuwe document en gaf het dan op een andere persoon. Ja, dus dat is schommelen. Dat is criminal. Dat is echt, dames en heren, je wil niet weten wat mensen doen. En dit is waarom ik zeg tegen jullie, beschermt je adres, oké? Alright? Ik wil niemand eigenlijk mijn adres. Je kan je adres beschermd bij de gemeente. Oké, ik heb het altijd gedaan, van mijn huis was ingebroken. Ik bescherm mijn adres. Oké, want je hebt sommige mensen dat weten niet hoe ver ze moeten gaan, weet je. En sommige mensen ga je naam intypen en access je data en informatie. En ik had een gekke vrouw en zijn kinderen access mijn kamerverkoophandels nummer en zitten met mijn kamerverkoophandels nummer. Ik denk, hey, vertel je ex-vrouw afwezig met de dingen. En weet je wat het was? Ik ken de vrouw niet. Ik werk in een corporation institution en de vrouw en zijn kinderen zit met mijn kamerverkoophandels nummer en allerlei dingen zit. Ik denk, wat bezit ze? De vrouw was ook bij me doorgekomen met haar kikker zelf. Ik denk, dames en heren, nee, daar zijn echt dingen dat gebeurt in Nederland, dat is niet van toepassing. Echt niet, weet je. Je mag iemand accessen, iemand adres en data en informatie niet. Als de mensen hebben niks mee te maken met jou en ze hebben geen zaken met jou, je moet je hand en mensen, blijf af van mensen informatie. Weet je? En ik denk dat, weet je, heel veel mensen, want hier, de waarheid komt uit. Mensen nou gaat achterkomen over een familie en wat de familie heeft gedaan. Weet je? En ik zie dat de situatie wordt opgelost, omdat wat gebeurt is dat van zware informatie komt uit. Dat mensen wil niet laten mensen weten, maar een familie is nou achtergekomen wat iemand heeft gedaan tegen een andere persoon. Deze persoon schaamt ze dood. Een eind komt voor een familie, want nou mensen recognize wat een familie zit rond te lopen en dat tegen andere mensen, oké? Dus de act van zware is iets uitkomen, oké? Some sort of a fraud that was gecreëerd door a family. It komt nou uit, oké? Mensen nou weten wat deze familie heeft gedaan, oké? En het komt tot een eind nou, omdat de energie van de six van zware is de energie van Mercury in Waterman. Mercury in Waterman is dat, het heeft mee te maken met,
machtige mensen en dat soort van situatie waar authoritarian, police en een onderzoek is nou aan de weg over een familie. En hoe een familie komt met bepaalde dingen. Weet je? Want ja, nou, ik was echt, dames en heren. Kijk een vrouw aan me door, in de middel van de nacht, drunk as what. Ik denk, wat bestil je nou? En weet je, ik ben zoiets als, hey, ik ben een gekke Amerikaan, moet je niet van me doorkomen. Weet je, maar sommige mensen is, nee, die spoor echt niet. Dus ja, mensen in authority gaat een brief even terugsturen. Want mensen in authority recognize dat iemand probeert en zit te accessen iemand data en informatie, oké. And pretend as if dat was de juiste persoon. Dus deze persoon wordt gepakt, want mensen in authority nou recognize dat de juiste persoon had niet de juiste brief. Want dames en heren, ga even je post hebben op je telefoon zetten. Post.nl, post.nl of post.nl. Ga de hub op je telefoon zetten zodra je weet wanneer je brief, welke brief te verwacht, oké? Want ik weet het niet, maar er is zoveel misdaad dat gebeurt in Nederland. En ja, als je de melding doet, is zoiets als, ja, we hebben geen manpower om het op te zoeken. Maar dan laat je het even zo. En het wordt erger en erger. En het verpest mensen leven, oké? Alright, want toen mijn huis was ingebroken, ik denk, nee, dat is niet goed. Ja, er was geen sprake van inbraak. Mensen kunnen je sloten kaperen en in je huis gaan. Ja, er is geen sprake van inbraak, maar hoe een man USB-stick eindigt op in mijn computer. Weet je? Dat soort dingen. Zo stel je vragen. Er is geen sprake van inbraak, maar hoe komt iemand dat ik laat niet in mijn huis alleen? Alright? Ik ga niet iemand laten zeggen, oh, hier is mijn sleutel, ik ga naar mijn huis. Nee. Oké? Hoe kan iemand USB-stick eindigen in mijn computer? Oké? Als een vrouw alleen wonen, waarom is de bril van haar toilet is op? Oké? Met pubic hair aan de dingen. Wanneer geen man komt naar de vrouwhuis. Dus weet je, hallo? En ook, ik heb de pubic hair, dames en heren, echt gepakt in een kleine plastic zakje gezet. En als die mensen het gewoon vingerafdruk in de huis, dan weten mensen direct wie was in mijn huis. Maar ja, het is het. Het is wat het is. Maar dames en heren, let maar op. Geef je sleutel niet naar mensen. Veel mensen, oh, ik geef de sleutel aan de buurvrouw. En de buurvrouw gaat even de plant water geven. Nee, geef de sleutel niet aan de buurvrouw. Als de plant wordt, hij is dood, dan is het goed, je koopt een nieuw plant. Dus hier, mensen nou recognize dat de informatie van iemand huis of iemand adres was verbruikt. Oké, mensen hebben no evidence. Er is heel veel evidence dat komt out. Dus is zoiets als mensen, het is zoiets als een groep of mensen misbruik van anderen, profiteer van anderen, door andere informatie. Dat is het, hè. Ik zeg tegen mensen, kan ik even, nee, niemand inschrijven in mijn huis. Nee, dat shit doe ik niet. Nee. Nope. Nee. Dat moet je echt niet doen, dames en heren. De schuld van dat persoon komt op jou en jij komt in de problemen. Nee. Nee. Nee, moet je niet doen. Dat is iets wat ik heb geleerd. Niet doen. Dus ja, de veer van zwaarder. Iemand zit nou te bidden en maakt ze zorgen en dat soort van ding. Want deze persoon deed deze dingen vaker. Oké? Deze persoon heeft access van iemand adres en huisinformatie. Creëer some sort of a document om geld van deze persoon of probeer deze persoon informatie duplicate aan iemand anders om te geven. Het is niet de eerste keer dat dit is gebeurd. Het is niet de eerste keer. Oké? Deze persoon rommelen met papierwerk. En dit is de reden waarom heel veel dingen in Nederlands worden alleen digital. Oké?
Alleen digitaal. Deze persoon rammelt met papierwerk. En nou, alles in Nederlands is digitaal. En je kan niet bellen om even te zeggen, oh zo en zo. Nee, die weet direct dat ben jij niet. En ik vind dat Nederlands moet ook ditzelfde systeem gaan binnenhalen. Waar als je hebt een telefoonnummer, je huistelefoonnummer, je mobiel telefoonnummer, je naam is gegrafeneerd. Oké? In Amerika, als je hebt een telefoon, die bel je nummer komt op. Je weet precies, oké? Een telefoonnummer moet aangesloten aan iedereen. En zo kunnen wij tegen heel veel fraud komen, oké? Alright, want dat was hetzelfde ding. Ik ken nog, ik was in Amerika en ik gebeld. En deze gekke vrouw, en ze belt mij, want het heeft iets mee te maken met iets en overheid dingen. Ja, en ik dacht, nou, het is 5 uur in Nederlands, dus jij kunt niet bellen van dat organisatie. Dat ben jij niet. En dan ze bel om, het was 12 uur in Florida, so het was 6 uur Nederlands. En toen kom ik achter, de belletje kwam either vanuit Suriname of uit Curaçao. Het was geen Nederlandse persoon dat had mij gebeld. However, degene die had mij gebeld en dan vertelde me dat spyware is op mijn computer. En ik dacht, oh, nou zeg, jij zit daar als je claimt dat je zit in Nederland. Maar het was 6 uur. Alle kantoor is gesloten. Oké? Maar de persoon denkt dat ik was echt dom. En ik denk, nee. Dit is iemand die call van een callcenter vanuit Curaçao of uit Suriname. Dus deze persoon en een groep van mensen zit voor heel lange tijd papier om te schommelen. Onder mensen destiny te switch met andere mensen. En now it is out. Het is een groep van mensen dat hebben dus gedaan voor een heel lange tijd. En now it is out. Dus ik wens jullie succes met deze situatie als het gebeurt bij u of zo. Want dames en heren, ik heb achter zoveel dingen gekomen dat ik denk, wow. Als iedere keer mensen gaan zeggen, oh, Nederland sluit de grens. Ja, Nederland sluit de grens omdat meer criminelen komen. Omdat er is geen goede systeem om deze mensen om te controleren. Dus ja, je moet twee kanten van de coin even kijken, dames en heren. Ik heb gezegd, het duurt me 2,5 jaar om illegal human smuggling operation om te kijken dat nu mijn zoon is kwijt. Oké? Ik kom terug naar Nederland en mijn zoon is missing. Oké? Want daar is een groep van mensen dat copy andere mensen documentatie en informatie. De zwart web. Die verkoop je informatie aan de zwart web. Dus dames en heren, ik heb het gezegd. Nederland wil een Google Center en even. Ik heb gezegd, Nederland, we hebben genoeg ruimte. Je kan genoeg zelf bellen. Daar moet gewoon 1 cloud of 1 huge gebouw voor de cloud voor alle gemeenten, school, politie. Gewoon 1. En alleen Nederlands mensen moeten daar werken. Geen buitenlanders, niks. Nee, als er issues daar, bel de buitenlanders die weten meer. Maar geen buitenlanders moeten daar werken. Oké? Ik heb het tegen jullie gezegd. Toen ik zat met mijn laptop 2012 om te kijken. En ja, iemand heeft gewoon mijn laptop. Het was Netflix, voor Netflix is in Nederland gekomen. Mijn zoon was hier. Hij zet Netflix op de computer. Ik zit Netflix te kijken. Alle 4 's ochtends. En iemand heeft gewoon mijn computer afgelogd. Ik denk, what the fuck? Ik zoek mijn IP-adres op. En dan kom ik terug in Engeland. En ik vraag welke bedrijf is dat. En die man zegt tegen mij, ja, dit is een cloud ding. Dat was in 2012 niks over cloud. Het begint net binnen te komen. Oké? En de man kon zien dat iemand aan mijn IP-adres, aan mijn netwerk in Nederland, geroute helemaal naar Engeland. Dames en heren, als je weet. En toen zegt die man, ga naar de crime police. Ik zeg, ja, we wonen in Nederland. Er is geen crime police. 2012, er was geen crime police.
Dus dames en heren, wees voorzichtig wat je doet, wie je laat. Mensen komen naar je huis. Mag ik aan je wifi? Nee. Iedere telefoon nou heb je eigen wifi en hotspot. Ga aan je eigen wifi en hotspot. Oké? Laat mensen niet aan je wifi en hotspot in je huis. Oké? Ik ga. Namaste.